hakken, mooie meiden, kijk ze rijden door de stad. Hoge hakken, koele blikken, maffe gozers, hartje wat. Hoge hakken, grote dromen, kleine hartjes, angsten zat. Hoge hakken, kunnen knakken, echte liefde, gaan ze plat. Echte liefde, echte liefde. Alleen voor het vensterglas en was me aan het vervelen. Ik wou dat ik twee hondjes was, dan kon ik samen spelen. Zegt ze mij, ze had naar me gevraagd. Oh ja, John, nog probleem met die nieuwe fancarriers? Nee, hoezo, alles ferm in de klauw, maak je geen zorgen. Dank je, John. Graag gedaan. Hij druk? Je hebt werkpaarden en luxe paarden. Hallo. Zeg tegen de schipper dat ik even met het bootje naar de containerterminal wil. Naar de containerterminal? Ja, mag dat? Hij is nog van mij, of niet? Nou zie ik het pas. Meneer Roggeveen, neem me niet kwalijk. Sorry, ik was even in gedachten. Niet doen, meneer. U zou de eerste die zijn die door zijn route wordt platgereden. Bekend. Ja, maar ik bedoel maar, u komt hier anders nooit. Ben al weg. Hé, kijk. Vind je het goed eens even langs, Wip? Fijn, tot straks. Bertus bekende adres. Weet je wat pap zei? Je doet eerst dat de dame en dan krijg je pas je auto. Ik zeg, paps, hoe kan ik nou geografie studeren zonder auto? Nou, ik vond hem zelf wel geestig, maar hij kwaad. Het punt is natuurlijk dat de dame fysische geografie, dat haal ik nooit. Nou ja, so what? Geeft toch niks? Wat een onzin. Geen mens weet wat fysische geografie is. Weet jij eigenlijk wat... Zeg, je luistert helemaal niet. Jawel. Je luistert niet meer, je praat niet meer. Ik heb zo langzamerhand het gevoel dat je alleen maar langskomt voor een snelle wip. Beetje banaal, vind je niet? Sorry, je hebt volkomen gelijk. Je zult geen last meer van me hebben. Semijns! Maharishi is zo geweldig, je hebt er geen idee van. Hij heeft me helemaal van binnen omgespit. Het is niet waar. Ja, het is net judo, hè? Maar dan mentaal. Hij is uniek. Ben je zegt die Maharishi woont in een suite in het Hilton Hotel. Ik dacht dat de gurus alleen maar de letterdoek om in de woestijn zaten. Nee. Dat was de goede oude tijd, beste kerel. Wat misselijk. Omdat hij een heilige is, hoeft hij nog geen armoede te lijden. Aha, daar hebben we Semijns. Dag, schat. Dag, kerel. Hoe is het? Hallo, Semijns. Dag, schat. En hij is ook zo fantastisch in het lichamelijk. Oh, ja? Ik bedoel, ik heb nu een nieuwe yoga-ademhaling. Daar adem ik gewoon alle problemen in me weg. Zo. Oh, meid, wat knap, hè? Ik ben een ander mens. Vind je niet, schat? Ja,
Nou, je ademt tegenwoordig met ontspannenrust van een zwaarlopende dieselmotor. O, Semijns. Altijd dat sarcasme. Wat is er toch met je Semijns? Heel vervelend. Geeft niks. Ik adem het gewoon weer weg. Bijzonder, ja. Jij zou ook eens naar de Marisje moeten, schat. Waarom nou ja, zijn je zo laat? We wouden nog zo graag de laatste set van Sintje zien. Hebben we nog geen huiswerk? Nee, paap. Oefeningen. Wat vind je bijvoorbeeld van deze? Doe mij maar eens even na. Met z'n allen. Zo. Daar gaan we. Oh ja! Dat is een hele bekende, hoor. Stond alleen voor het vensterglas en was me aan het vervelen. Ik wou dat ik eindelijk eens die twee hondjes was. Dan kon ik samen spelen. Staat in de weg, man. Is een koolzitje drie of stuks. Moet vol vieren leeg. Nou, dat is gemakkelijk. Ja, heb jij je bal gehakt even zelf halen, hè? Laat ze niet vallen, Jen. Hé, hey, hou het toch eens op. Bedankt. Ja, dag. Nou, wat valt er nou te lachen? Ja, zeg het maar. De spaar. Had je wat? Nou, niet wat jij hebt. Hou je mond. Dank je. Ja. Hoeveel is dat? Een gulden. Zeker van cadeau, hè? Ja. Zeg het maar. Melk. Je bent er morgen. Mag op. Hé, hey, moet je nou op? Kun je niet uitkijken waar je poten neerzet? Je stront in je ogen. Ja. Niks ben ik kwaad. Ekel? Ekel? Dat is helemaal geen oude. Nee, jongen. Die ken ik al jaren. Moet je paard eraf? Hou maar. Om eens op zijn knol. Hé, hey, Jenny, kun je ze even vasthouden? Jongens, kan het even een beetje rustig? Zie je niet dat de baas er is? Laat maar.
Goedenavond. Goedenavond. Er is iets helemaal mis met je. Maar ja, als je er met mij niet over wilt praten... waarom ga je dan eens niet naar de Marichi? Het is heus geen rare Indiër. Hij is... Jezus, we zijn te laat. Wie komen er allemaal? Iedereen. Leuk. We gaan weg op tempo 38. Flip Jeroel snoekt en Nera's ligt een tafje voor. Hij verzamelt valische beeldjes, dus hij is impotent. Ik zeg, Irene, kindje, dat had je van je ademt dus vanuit je buik en je concentreert je op je derde oog. Dat zit namelijk hier. God, wat boeiend zeg. Vind je het niet geestig? We hebben al onze hapjes en snapjes in roze en rood genomen. Niet dat dat mijn politieke voorkeur is, alsjeblieft. Voorkleur. Maar culinair voldoet het uitstekend. Ga je gang. Kijk eens hier. Heerlijk. Dat. Daar. Moet jij een knal? Pardon? Je moet wat ik zeg. Moet jij een knal, mafketel? Zeg, zo is mens. Je moet nog weten waar je poten is. Dan heb je stond in je ogen, eikel. Eikel? Wat is er met zijn mens? Idee? Iets mis op de zaak? Nee, absoluut niet. Dan zijn het de mannelijke overgangsjaren. Eikel? Zo kan het echt niet langer. Je moet naar de Maharaji. Ik maak een afspraak voor je. Whisky, vodka, dry martini, calvados. Ik heb nog een heel gek staartje maar de champagne. Een wodka ijs misschien? Smirnov Stolichnaya of Subrovka. Stolichnaya is wel een... Uitstekend idee. Zeg maar, Freddy. Waar zit je mee? Nou, ik zit er niet zo mee. Het is meer dat mijn vrouw me stuurt. Kom op, beste kerel. Dit uurtje gaat je 1000 ballen kosten. Het heeft weinig zin om alleen maar warme lucht te verplaatsen. Alsjeblieft. 1000 ballen? 1000 gulden? Zeg, luister jij eens even, als je denkt dat ik tot dat slag domoren behoor... die is door die eerste de beste cellen te laten inpakken. Uitstekend. Je wordt kwaad. Gebeurt er tenminste wat? Is dat het enige waarover je je kunt opwinden? Over geld? Ik wind me niet op over geld, dat weet je best. Allemaal gelul. Jij zit in de klem. Moet je wat op voorzien? Is het enige wat je redden kan. Ik geef je een voorbeeld. Morgen wordt je been door de tram afgereden. Wat verzin je dan? Dat het een drama is? Of dat het verrekt interessant is om de wereld eens vanuit het standpunt van een eenbenige te bekijken? Creativiteit. Dat is het. Verzin iets. Volgens mij heb je al iets verzonnen. Hoe weet je dat? Het punt is, wat je verzint moet je ook au sérieux nemen. Nooit spelen met gedachten. Doen. De wereld is niets. Maar voor Boetje, klein, wij maken er iets van. Ik bijvoorbeeld heb mezelf tot Maharishi verzonnen. En het werkt. Voor jou ook. Oké, je hebt dus iets verzonnen. Doen, zou ik zeggen. Ja, maar wat ik verzonnen heb, dat kan niet. Al geprobeerd? Nee. Ja, maar als het mislukt. Een experiment dat mislukt is toch geslaagd. Denk daar maar eens over na. Zo, en nou de snor. Ja, even stil. Zo, ja. Ja, op naar deze kant. Zo. Mooi, is prima. Dit is nou een echte filmsnor. Een wat? Filmsnor. Die is helemaal gemaakt op onzichtbare tulle. Ah. Totaal onzichtbaar, ziet u wel? Uitmuntend, ik neem hem. Mooi. Zal ik de pruik... Nee, ik hou ze op. U houdt ze op? Ja. Ik ga naar de generale repetitie. Amateurtoneelvereniging Tote Los.
pilaar bij je. U speelt wat? Geen enkel probleem. Ik heb 2 jaar in dienst gezeten bij een compagnie Mokumers. U speelt een aardbeien? Nou, dat lijkt me dan wel... Moet je de knal? Zal ik je tanden even laten dansen? Zal ik je neus even pletten? Redikatet, amohula. Zie ik zo bleek? Nee. Wat kijk je met je lijpogies, hè? Ettabak? Mafketel? Nee. Geintje. Ik ben een goede goof. Dat was de schade, opa. Had je wat? Nee, ik bedoel, wat een hoop vlees. Is je schoonmoeder soms net gestorven? Had je wat? Oh nee, ze leeft nog. Waar is Toot? Mag ik hopen dat je schoonvader toevallig de stad uit is? Nee. Had je wat? Had ik wat? Nee, ik dacht niet dat ik wat had. Ik dacht dat jij wat had. Ik dacht anders dat jij wat had. En of hij wat had. Zijn we bezig met een telecursus Nederlands of repeteren met een stukje pinter? Hoor je wat hij zegt, Piet? Ik heb het gehoord. Zeg het nog eens een keer. Geintje. Mag nog wel even lachen. Huilen doen we als de kat sterft. Hé, hey, ouwe rukker. Geef het hele kleren met een rondje. Van mij. Het is dat je onder de maat bent, vriend. Dan zak je je kop van je romp afgetrokken. Je bent een goede goof. Wat drink je van mij? Coca-Cola graag. Een Coca-Cola graag. En snel. Kunst. Dit is een heel bijzondere avond. Jullie vader gaat morgen voor een paar dagen weg naar een geheim boeddhistisch klooster. In Amsterdam-Noord, geloof ik, hè? Mm-hmm. Wat raar. Dat is helemaal niet raar. In India is dat heel gewoon. Daar stuurt de guru je heel ver weg om je eigen ik te ontdekken. Nou, dat lijkt me nogal een omweg. Ik vind dat reuze spannend. Yum. Kijk eens. Ja. Dat was straks superseks. Hatoe, kinderen. Oh, snel. Wauw. Snel. Wauw. Hoi. Heb je geen zin? Ik geloof dat je mij moet vertellen. Ik doe nu al 15 jaar lang alsof het me geweldig opwindt als jij mijn oortje te knabbelen. Ik vind het helemaal niet op, het doet gewoon pijn. Als jij zo doorgaat, weet je wat ik dan doe? Geen idee. Dan neem ik een minnaar. Oh, het schijnt beter voor de maag te zijn dan aspirine.
kan toch helemaal niet, meneer Roggeveen? Snoek, Arie Snoek. Maar pas op, je bent de enige die het weet, hè? Dus mondje dicht. Je had een vacature? Bloemsma heeft zijn been gebroken. Truckchauffeur. Oh, dat is geen probleem. Ik heb in Houston 3 weken op zo'n ding gezeten, dus maak je maar geen zorgen. Meneer Droogleven, ik zeg het maar even. Er zit nog 5 man te wachten. Oh, dat kan ik me best voorstellen. Als ik jou zie, wil ik ook wel op de wachtlijst, hoor. Nou, zeg. Nou, wat denkt hij dan om zoiets te doen? 30 jaar geleden ik zo'n pets heb uitgedeeld. Prachtig. Zo is het wel genoeg. Snoek! Ik zoek botenbouwer. Ja, dat is die dikke daar. Botenbouwer? Ja. Jij bent Snoek? Al jaren. Nou, pak een kopje koffie en kom erbij zitten. Dit is je ploeg. Tel eens. Ja, jij kan nog een bal. Ja. Oké. Als jij nou wat koffie, hè? Ja. Ik wou een kopje koffie graag. Welke suiker, hè? 1 koffie. Nieuwe zeker, hè? Nou, nieuw. Idiom belegen. Arie Snoek is mijn naam. Hoe heet jij? Jenny. Nou, kan ik even vangen? 2 kwartjes. Oh ja. Hé, hey, krullenbol, opschieten. Ik weet niet waar je vandaan komt, maar het is hier geen naaikransje. Had je wat? Hé, hey, maak de vlekje om je jas. Moet je knal? Vraag is dat vrij, eikel. Laat me niet in mijn rug porren. Hé, hey, Jenny, leg even de kopjesdoek over die joekers van je. Die mafkees wordt er helemaal lijp van. Oké. Okay. Dan moet je het zelf maar weten. Dan niet gelijk stennis maken. Wat had die mogen boer? Weet ik veel. Ik kan zeker niet tegen een geintje. Komt in de plaats van Boomsma. Oh, dat zal wel lukken. Het sloom is die niet. Zo, gaat het weer? Wat heet. Dit is waar ik altijd van gedroomd heb. Sorry, ja. Je kan een moeilijke opvouwen in mijn zak steken, hè? Man, moet ze een knal? Ja, dat is een goeie, ja. Die ken ik ook, ja. Hallo. Ja. Goedenavond. Superb. That's right, that's right. I want to hold you down, my only child. That's right. I want to hold you tight, my only child. That's right. I want to hold you tight. No matter what you are, you are Mrs. Wunderbar.
No matter what you are, you are Mrs. Wunderbar, that's why. Ik heb me gevraagd waarom ik dacht dat je in het klooster zat. Ik weet het niet. Ik heb verrekte druk. Meneer Klein Sibbing voor u. Ja, laat me binnenkomen. Er schijnt gisteren een vechtpartij geweest te zijn in de kantine. Iets met een nieuwe chauffeur. Vechtpartij? Ja, dat hoorde ik van iemand. Weet je niks van? Nee. John, contact houden met de basis. Ik dacht dat jij opgesloten zat in een boeddhistisch klooster. Jawel. Maar ik kan je kennelijk niet alleen laten hoepelen. Wil je het uitzoeken van die vechtpartij? Hoor je wel. Jij bent de baas. Dacht ik ook, ja. Ook in de nachtploeg? Nee, ik leg in mijn bed. Ik wil een bal. Ik ben bezig. Volgende ploeg, hè? Kas afsluiten. We nemen zo over, hoor. Even geduld. Waarom hebben jullie geen elektronische kassen? Hoef je niet te glungelen? Hou er allemaal zelf bij. Kijk eens. Oh jee, daar heb je de chef. Is er wat? Ja. Waarom hebben die meiden geen behoorlijke kassa? Moet je zien modderen. Dat kan ik toch niet helpen. Die meiden leren niks op school tegenwoordig. Behalve aftrekken. En dat in het fiets ook. Zeg, hey. Houd je in, hè? Ga nou gauw heen, kom. Heb je erom gevraagd in mijn kassa, geitenbreier? Ja, heb ik gedaan. Maar die krijg ik niet. Is te duur. Te duur? Voor je miljoenen verdiend. Heb je er nog geen zelf geweest? Ga jij naar de koningin als je een bekeuring krijgt? Nou man, laat me dan los. Wacht toch, hey, man. Waarom zo geen stennis maken? Nou, er zijn een heleboel dingen die me niet bevallen. Twee plays. Ze trekken niet eens door. Het licht is ook besoten, mietend. De meiden hebben niet eens behoorlijk gereedschap. En niemand doet de bek open. Zie ze toch? Is er soms iemand van de vakbond? Of is het ook een luis? Ik ben van de bond. Heb je problemen? Je bent toch niet doof? Als jullie die besoten mieters zijn om naar het roggebrood toe te gaan, dan doe ik dat. Dat zou ik niet doen, want dit is een goed bedrijf. Nou, dat vind ik anders helemaal niet. En als al die jongens nou zouden ophouden? Met bijvoorbeeld alle rotzootjes in de plees te flikkeren. Bokkenboer, nou niet zeiken. Jullie van de bond laten je allemaal inpakken door dat gelul van die economen. Dat de rector uit is en zo. Je hebt geen vijfde spirit in, man. Bij jou is de rector uit. Die man heeft gelijk. Rustig, jongens. Rustig. Laat rustig. Niks rustig. Actie moeten we hebben. Je schiet er helemaal niets meer op. Hé, ga jij nou eens even rustig zitten? Wat zit er? Niks zitten. Nou, ik pak de werk. Jij niet. Reken maar op mij. Zo komen jullie bij de bond uit. Ja, hallo? Oh, John, ja. Nee, zijn mens komt zaterdag pas terug. Ja, ik ben wel benieuwd. Ja. Ja, dat vind je dus ook. Hij is helemaal gestoord, hè? Ik voel me zo vreselijk alleen, John. Ja, oh ja, daar wip eens langs. Ik moet er absoluut over spreken. Zeker met jou. Ja, ik moet rennen. Dag. Wat kijken jullie? Tussen twee haakjes zie ik mis wel 100 gulden uit mijn tas. Klopt, die hebben wij gepikt. Waarom dan? Nou, omdat we ze nodig hadden. Ja, maar jongens, dat is toch werkelijk te erg. Hoezo, heb je geen geld meer dan? Jawel, maar... Tussen twee haakjes... Moeder van Fancian heeft alles op laten halen in de kliniek in Zwitserland. Staat een stuk leuker. Zoek is de naam. Ik wou eens dringend te spreken met de baas zelf. Hij is er zeker niet, hè? Nee, meneer Roggeveen. Ja, die moet je eens kennen. Ik weet dat hij daar is. Wat doet u nou? Nee, u mag niet naar binnen. Ik bezet dit kantoor, zo heet het toch? Die Roggeveen komt opdraven voor iemand anders. En als je die bedrijfspolitie roept, dan moet ze gewoon die klerenstoel in de straat, weet je dat? Ik blijf wel overal vanaf, hè? Bij jou zeker? Oh. Ik heb geen idee. Sorry, Annette. Ik was even niet zijn mens.
Wat is er aan de hand? Zeg, wie ben jij? Snoek. Arie Snoek. Snoek? Heb jij niet een beetje problemen veroorzaakt onlangs in de kantine? Zeg, wie en jou? Als je moet wachten, ik begon, want ik ben de oudste. Geen benierig lid, man. Zeg, wacht eens even. Hé, hey, staat de stoel voor de baas. Wat ga je nou doen, man? Nou, je gaat niet zeggen dat hij sterft van het werk. Daarom wist hij die zeker niet. Naar de bank om zijn poen te tellen. Zou hij zo goed willen zijn daar niet plaats te willen nemen? Moet ik staan? Ik wens niet op die toon. Punt 1. Waarom krijgen de meiden in de kantine geen behoorlijke kassa? 2. Waarom moeten ze s'nachts op de brommen naar huis, zodat ze door elk hitsige thuis een verkracht kunnen worden? Dat is absurd. 3. Waarom zijn die plays zo verdomd smerig? En je gaat er even achteraan, hè, broer. Anders krijg je last van me. En ik heb verdomd naar gewezen. Nou, de goed aan je baas. En laat je ze vooral niet overwerken. Communist zeker? Alcoholist en optimist. Dat vriend. Hey, zeg. Ben je nog bij de baas geweest? Hij krijgt 3 dagen, hè? Als hij dan niet over de brug komt, gaat de beuk erin. Hey, zo mag ik het horen. Ga even weg. Wat? Oh. Jenny? Ja? Mag ik je wat vragen? Ja. Nee, laat maar. Nou, vragen ze het anders vrij, hoor. Heb je zin om zaterdag film, even stap of zo? Ik weet niet of ik zaterdag kan. Kan ik je bellen? Je kan het proberen. Waar is je telefoon? Hey, zijn er al warme ballen? Ik sta aan de telefoon, Vreugdeheel. Dit aan je eerst was. Zeg, jij wou toch koffie? Bingo. Je moet wel heel streng zijn, dat klooster. Je bent afgevallen. Heel streng. En hoe is het met jou? Heb je al een vriendje? Een mens kan niet existeren zonder relationeel te functioneren, Smijns. Wil je dat later voor me vertalen? Ik moet nu even dringend bellen. Oké, geweldig, ja. Ik pik je maar eens even weer op. Hé, schoenspel in mijn haar, parfum in mijn onderbroek. Hey, geintje. Ja. Oh, you know. Ja, ik zie je. Doei. Ik had je raar, paps. Ja. Ik spreek met talen. Sorry, ik heb de Maharishi gebeld. Ik moet vanavond weer naar het klooster. En we zouden naar de Eggeheimertjes gaan. Bikkelhard het boeddhisme. Met zijn nerveuze steneten. Als we wat? Arie Snoek, ik kom voor Jenny. Oh, Jenny! Ze komt eraan. Hoi. Die daar. Huh? Oh. Wat is dat? Nou, hoge hakken. Het zijn fantastische schoenen. Ja, vind ze leuk. Dat heet leuk. Oh. Gaan we gauw zitten. Zit je goed? Ja. Stehen blijven. Keiner
Watch him. Watch him, Ray. Watch him. Die woont leuk. Mooie bank ook. Alsjeblieft. Dankjewel. Proost. Proost. Wow. Hé. Hey. Nou. Het was een toffe avond, hè? Ja, ging best. Daar zitten we dan, hè? Te zitten? Ja. Ben je moe? Heb je slaap? Beetje. Blijf je hier slapen? Ja, ik vind best. Als je nou maar niet denkt dat ik je dus alleen daarom heb meegevraagd. Wel een beetje natuurlijk. Ik bedoel, je bent echt een heel bijzonder iemand. Zo heel anders dan al die andere vrouwen die ik tot nu toe gekend heb. Zo direct, zo ongecompliceerd. Praat je raar? Ik bedoel, ik zal heus niet de eerste gozer zijn waar je mee rommelt. Nee. Nee, dat zal wel. Zo dan maar. Mijn best. I wanna hold you tight. No matter what you are. You are Mrs. Wunderbar. Dag Lolo. No matter what you are. You are Mrs. Wunderbar. That's why. That's why. Mooie lamp. I wanna hold you tight, my own child. Vind je? Ja. Niet doen. Waarom niet? Beter van niet. Is wat? Niet doen nou. Moet je wel zeggen wat er is? Ik kan het niet. Wat niet? Nou,
Hoezo niet? Ik kan het gewoon niet. Kom dan alsjeblieft. Je bent een kind van 12. Ben je kwaad? Waarom nee? Wel. Nee, het hoeft toch niet? Staat er geen straf op? Vind jou verdomd of vermijd? Ik bedoel, ik wil best iedere nacht met jou in bed liggen om niet te neuken. Dat ben je niet. Ja hoor. Maar hoe kom je erbij dat je niks van kan? Van Bob? Wie is Bob? Nou, daar was ik mee. Die zei altijd... Zei dat je niks van kon? Ja. Maar ik kan het ook niet hoor. Ik doe het gewoon niet goed. Zei hij altijd. Dus je dacht dat ik het zou merken en dat jij dan voor schut zou staan? Ja. Wat een onzin. Bob is een etter en jij bent stom. Ben niet stom? Je bent wel stom. Je leest wel van die plaatjes over seks en over al die kuntjes die je moet kunnen flikken. Nee. Of je er godverdomme mee gestudeerd moet hebben, zegt tegenwoordig. Alsof je kut moet worden afgesteld door 12 viziers uit Delft. Alsof je moet kunnen klaarkomen als een atoombom. Alsof... Nee, ken je eigenlijk klaarkomen? Nee. Ook al niet. Geen wonder mislul is die Bob. Wat een etterbak. Afgelopen. Houd je kop. Als jij niet kan, kan niemand het. Laat vader maar begaan. That's why I wanna hold you tight, my honey child. Kun je echt niet klaarkomen? Nee. Zal ik dan maar? Ja. Ik geef je op een briefje als ze elkaar beter kennen. Kom je klaar met het gemak voor de muziek die ze kontjes schudt. Gedeeltelijk jammer natuurlijk. Zo? Nou hoef ik alleen maar aan mezelf te denken. Weet echt niks, hè? Je weet niks, maar je kunt het. Nou, ik zal het je uitleggen. Een man is van nature een egoïst. Dus die wil het liefst. Je kan het wel doen, maar alleen als je heel lenig bent en heel voorzichtig. En nooit op de rand van het dak. Zo verder weet ik niks meer. Zullen we gaan pitten? Je bent de aardigste goos die ik ooit ben tegengekomen. Ik ben anders dan jij denkt. Ah, niet eens. Ik zal alles voor je doen, wat je me wil. Ja, het is goed. Ik meen het. Als ik op een gozer ben, dan ga ik hem door roeien en ruiten. Ik voor jou ook. Iets gegeten. Ja, kom zeg, ik heb er geen 20 meer. Sorry, jongens. Zeker weer iets vergeten, hè? Jij wel. Mijn stoel? Je hebt me toch zeker meteen door de bedrijfspolitie uit laten gooien? Nou, nee, cement. Oh, dat is fout, John, sorry. Maar ik dacht, er zit een element van redelijkheid in wat hij vraagt. Dat is toch veel erger, John. Een element van redelijkheid is juist om die rode rothond ons willen pakken. Zeg tegen die knaap dat er niks van in komt. Oké.
Dat is wel vermoeiend, hè, dat boeddhisme. Het heet de hele nacht mediteren. Hallo. Je bent te laat. Ze is alweer weg. Verdomme. Heb je iets gezegd? Als je iets nodig hebt. Wat zei ze? Ze is bij haar ouders. Kijk, Snoek. Wat is de bedoeling? Want dat zouden dus graag willen weten. Wil u nog een tompoes? Ze zijn vers gehaald van om de hoek. Nee, dank u. Wat is precies de bedoeling? Meneer Snoek, als u sigaretten zoekt, hier zijn ze. Schattig, hè? Hebben we van Jenny gehad? Moeder. Niet dat we ouderwets willen wezen. Onze Els had op de 16 al een kind met Gerard en met... Nee, zeg jij, mijn vader. Wat is precies de bedoeling? Ik begrijp niet... Hoe was die soes? Wil je er nog eentje? Daar hebben we het nou niet over, Sjaan. Mag ik toch wel even vragen? Hou nou even je waffel. Snoek, wat zei je? Dadelijk komen warme worstenbroodjes. Leren. Als we zo doorgaan, kunnen we het wel laten. Cognacie, Snoek. Je zwijgt hem toe. Huh? Op je gezondheid, Snoek. Prut. Proost. Ja, het is wel gezellig, maar we zijn toch niet toevallig bezig een verloving te vieren? Au! Nee hoor, dat woord heb je mij niet horen noemen. Maar we zouden toch juist... Bemoei je er niet mee, Sjaan! Je hoort het toch? Ja, maar... Snoek is je niet om een verloving te vieren. Nee, maar we zouden wat toch... Nou, als je maar weet met wie je dochter rommelt. Dat is al heel wat vandaag de dag. Hé. Drink maar eens lekker uit, Snoek. Wat kan jou het schelen? Maar zijn leeftijd. Wat? Nou, leeftijd. Ik schat hem hooguit 7,39. Hooguit 4,45. Wat nou leeftijd? Je moet morgen zijn. Hou je bek nou. Godverdomme. We hebben hem nou gezien. We weten nou wie hem erin hangt. Bij onze Jin. Dan moeten we het maar mee doen. Kennen we beter om lachen. Kennen we beter een cognacje drinken met Snoek. Want als we er niet op lachen, dan heeft Jen de koffer al gepakt. Zo is het toch? Snoek, jij bent een degelijke gozer. Dat zie ik zo. Maar ja, vrij jongen. Dus wat wil je? Als je een lekkere reet ziet, dan gaat je hand al. En onze Jen hebt er kadetten. En er een potje met vet al klaarstaan. Dus wat let je? Maar nee, we gaan toch geen verloving vieren, mensen? Nee hoor, we willen hem er alleen in hangen. En als het voorbij is... Dan is het goede dag. Dag Jen. Dag Moe. Dag ouwe lul. Je hoeft niet op te staan, Jen. Ik hou mijn bek al. Ik wou het even gezegd hebben. Dit was Theo. Goedenavond. God voor de God voor de God voor de God. Nou, kom nou. Ophouden, anders breek ik gelijk helemaal met ze. Je bent wel hard tegen je ouders. Ach, ik leef zeker mijn eigen leven. Ook al bij de Maharishi geweest. Wat? Nou, waar wachten we nou op? Haast. Ik weet best waarom. Geef toch niet. Je hoeft toch niet als je moe bent. Ik hoop best dat ik daar met jou in bed lig om niet te neuken. Hm.
Hier wordt niet gerookt, Snoek. Dan heb je slechte ogen. Ik moet jou spreken. Ik jou ook, in de kantinepauze. Nou ben ik even bezig. Ik krijg jou dadelijk nog wel, lummel. Waar is Jenny? Oh, die heb even vrijgenomen. Waarom? Het is een verrassing. Snoek. Zeg het dus. Zullen we eens gaan zitten? Mogen zij niet horen wat die directie zegt? Zeker. Ik heb uitvoerig met de heer Roggeveen gesproken. En hij ziet geen enkele aanleiding aan jouw ongemotiveerde verzoeken te voldoen. Oh. Nou, jullie hebben het gehoord, hè? Wat doen we? Zullen we de boel plat gooien? Nee. Nou, geen gelul, Molkenboer. We moeten solidair zijn met die meiden. Die werken hier net zo goed als wij. Wie voor de actie is, staat nu op. Nou, dat lijkt me een duidelijke zaak. Heren, voor werkelijk serieuze problemen, u weet het, vindt u bij ons altijd een open oor. Goedemiddag. En we hadden het godverdomme afgesproken. Jij zou meedoen. En jij. En jij ook, dat was afgesproken. Nou, afgesproken. Jazeker, lul. Je hebt zelf gezegd. Even kalm. Deze slijmbal. Ah! Snoek, luister naar een oude rot. In de politiek moet je niet achter je pik aan rennen. Ik ren niet achter mijn pik aan. Dat is een hele leuke meid. Maar ik heb thuis ook een wijf. En die wil wel tevreden hebben. Oh ja, we zijn er weer, hè. Het loonzakkie. Hebben jullie geen eergevoel? Hebben jullie geen trots? Gaat het even om de poen? Zeker bang dat er geen tweede cassette stereo dek is in dit jaar, hè? Of een derde tosti-apparaat van moeders. Opgevokte luxe proletariërs. Maar voor wie heb jij dan? Voor de lol? Ik heb niets tegen een Ferrari, maar het voordeel van een Alfa is dat hij met 200 per uur op een natte weg... Ja? Hé, hey, ze mijns. Staat je leuk, die snor? Kan ik even spreken? Ergens? Ergens? Oh, jij wou liever in de Lotus zitten, onder een Boeddha-beeld. Ik wou... Het is hier aanzienlijk aangenamer. Sorry, Talita. Ik zit ontzettend in de knoop. Sinds ik Jenny heb ontmoet. Neem een nootje. Wat is het nou, hè? Alleen maar geiligheid. Oude bok, groen blaadje. Nee, Jenny heeft echt iets unieks. Gelul, ze heeft niks. Ze heeft niet eens een babbel. Gelul. Meer wel praten veel, maar zegt nooit wat. Jenny daarentegen. Waar ben ik in godsnaam mee bezig? En als toe ben ik ook zo agressief. Moet je knal? Oh, meneer, neemt u me niet kwalijk, sorry. Dat werkt toch ontzettend bevrijdend? Ik ben totaal in de war. Volkomen geschift. Prima. Columbus was een geschifte zeeman, daarom ontdekte hij Amerika. Moment. Moet jij een knal? What do you want? Be careful, this is my girl. Ja hoor, klopt. Ordinair, maar leuk. Wat heb ik je nou gezegd? Je moet je eigen leven verzinnen. Niet bang zijn, baas in eigen universum. Maar ik moet ermee ophouden, anders wordt het een ramp. Dat hoop ik voor je. Onzin, ik moet ermee stoppen voordat het te laat is. Het is al te laat. Talita, hier. Hallo. Dag, pap. Waar is Patricia? Huiswerk maken met vuur. Ja, ja. Dat zal wel. En mama? Boven. Oh. Mirabel? Niet binnenkomen. Waarom niet? Je zal zaterdag pas terugkomen. Ik wil je nu niet zien. Waarom niet? Ik heb rust nodig. Ik moet werken aan mijn innerlijke balans. Verdomme. Ga nou meteen weg, nu. Verdomme. Hij is weg. Geen paniek. Ja, maar is het nou wel goed? Hebben we echt een relatie? Nou, ik vond dat we er net iets aardig in de buurt kwamen. Ja, maar dat was zo lichamelijk. Dag, lekkere jongen van me. Dag, paal. Ga weg, vieze Engert.
gezellig, hè? Ja, gezellig. Helemaal niet. Nou, we zal wel zien, hoor. Ja, had helemaal geen gezellige dingetje, zo kaal. Ja, dat poesje met een staartje omhoog vind ik ook zo. Ja, enig. Leuk, hè? Ja. Ja. Oh, en we doen schemerlampjes toch een hoop? Ja, wie niet? Hallo? Ja. Nou, hoe vind je het geworden? Ja, ik heb alles maar gelijk meegenomen. Ik ga niet meer terug naar die mafkees. Nee. Ha, kom even zitten. Hey, kom nou. Hey, moet je pils? Haal ik wel even. Oké. Okay. Hey, kom even. Hey, een stuk beter zo, hè? Ach, zag het er niet uit. Heb je nog ergens een glas? Schat, het zat toch in het kastje daar? Dat heb ik dan net neergezet. Oh, ja. Oh, kijk de chance. Hé, ik chance helemaal niet. Nou. Of zou ik? Zeker. Ja, ons kind ons. Moet je zo ook zien, jongen. Oh. Nou, heb je nog meer van die flauwe grappen? Kijk. Hier, die pils. Moet je kijken, ik kan zo in de broek kijken. Hé, schijn het toch uit? Ja, kijken mag die van mij. Maar aankomen niet, hè, schat? Ja, Hé, moet je morgen echt weg? Wat? Ja, dat is zo vervelend, jongen. Echt maar, dat is echt gezeik. Nou, hij is de kreet van een wijf. Oh, in Braga. Is die wel weg daar? Oh. Maar ja, je begrijpt, ik moet natuurlijk toch elke keer naartoe, begrijp je? Ja, maar slaapt hij wel niet bij? Nee, ze hebben caravan. Slaapt hij daar? Ja, zegt hij tenminste. Ja. Mannen? Ja, precies. Je weet hoe ze zijn, allemaal hetzelfde. Ja. Vertel mij wat. Zeg, heb je niks anders te zeggen? Godsamme. Ik kan alweer zeggen. Waar blijft men eten? Jezus. Oh, meid. Lappen. Als ze maar niet aangebrand zijn. Geen hoop, ik heb honger. Oh, meid. Gezellig, hè? Appie Kim. Hey, je vindt het wel goed, hè, dat ik hier kan wonen? Proost. Leuk, toch? Ja. Oh, pardon. Oh, lappen. Ja, wat erin gaat, moet er ook weer uit. Ja, zo is dat zeker weten. En wat eruit is, moet er niet meer in. Alles prima. Voor zo'n rode, gloeiende rood koperen. Hey, krijg ik nog een warme hap of moet je een knal? Hey. Je hebt het hele weekend nog niets gezegd. Prachtig toch, die lange stiltes? Er klopt iets niet met je. Met jou of niet? Dag, pap. Dag, pap. Oh, zegt Pet, ga jij vanavond nog huiswerk maken samen met die Fuut? Ja, natuurkunde. Zou ik wel een iets ruimere auto nemen als ik jou was? Waar heb je het over? Je weet dat we een feestje geven volgende week. Oh ja, wie komen er? Iedereen. Was ik al bang voor. Oh, ik moet even bellen. Morgen, Berend. Ik wil zeggen, het gezond ligt er weer uitstekend bij, zeg. Dank u, meneer. Hey, moppie. Alles kiet achter de riet. Ik heb het laatste zoveeltje. Hoop gesodemieten met mijn wijf. En jij? Nou, met het hoofdkantoor. Voor die rondjefoto's. Ja, de koude glas, godverdamme. Je hebt toch niks? Oogcontrole. Druk je tieten maar niet plat tegen het kleren ding. Ja, met mijn sodemieten. Hè? Nee, ik zit de pils koud. Dag. Hé, kon ik je wat eerder zeg? Nou, wat dacht je van mij? Dag, lekkere scheet van me. Ja, Berend. Verbale kruisbestuiving vitaliseert het jargon. Lekkere fijne knul. Met je grote werkmanshanden. Morgen. U wat? Nee, hoezo? Nou, u kijkt zo. Als ik mag zeggen, u heeft een verrekt leuk gevuld blosje. Nou, zeg. Fout.
Hey, je pil, schat. Heb je dag niet? Hè? Wat gaat met de jongens? Nou, neem een lekker kopje hertensoep, hè? Hertensoep? Die is godverdomme midden in de zomer. Ah, was een aanbieding. Oh, weet je wat er gebeurde? Weet je wie ik tegenkwam vandaag? Directeur, weet je wat hij zei? Wat zei hij? Meid, je hebt een verrekt leuk gevuld bloesje, zei hij. Nou, hoor je het? Hij zei, je hebt een verrekt leuk gevuld bloesje, zei hij. Nou. En wat zei jij toen? Ik, hè? Ja? Nou, niks. Nou, hij liep door, dus ik liep ook gewoon door. Nou, ik vond het wel geinig. Ja. Zo. Moet jij geen hertensoep? Jij vond het wel geinig? Ja, ik vond het wel geinig. En je zei niks? Nee, ik zei niks. Je zei niks? Nee. Je hebt wel wat kennis, zeg. Waarom? Waarom? Dacht ik zo. Of niet? Ja, ik kan zeggen, hé, vuile wie ze patsen, hou je smerige praatjes voor je. Nou. En als jij denkt dat je zulke dingen kan zeggen, omdat je nou toevallig directeur bent, nou, dan heb je het goed mis, weet je dat? Die is idioot. Ja. Kijk, omdat je eigen wijf nog geen tieten hebt, dat is toch niet mijn schuld, of wel? Nee. Dus hou je gore tyfuspraatjes voor je, als jij de stam voor je porum krijgen. Dat had je kunnen zeggen. Maar dat heb je niet gezegd. Nee, je hebt niks gezegd. Nee, natuurlijk niet. Je denkt, hé, de baas is er net te pak. En die valt op mijn arbeiderstieten. Hé, dank u wel, meneer. Moet wel gaan, meneer. Zal ik me nou voor overbukken, dan kunt u hem er gelijk inrammen. Maar dat zou natuurlijk een hele eer wezen, hè? Zo'n chique herenlul in mijn gewone arbeiderskut. Godverdomme! Vuile vieze sloerie! Ik zou je godverdomme leren! Neem me niet kwalijk. Ik ben niet kwalijk op jou. Ik ben kwaad op die patser. Ik liep er toch gewoon. Ik deed helemaal niks. Dat weet ik toch. Maar hij zal ervan lusten. Niemand komt aan jou. Niemand. Heb je een bakje koffie? Heb ik. Luister, en dan pak je sportlifekaart. Dat leg recht van je neus. Pak het zelf maar. Wraak! Morgen heb je nog iets bijzonders voor me? Zoiets ergs. Iets ergs? Een brief? Meneer Roggeveen, u hebt aan mijn huisgenote juffrouw Jenny Flirthill de volgende schoftige woorden toegevoegd. Jij hebt een verrekte leuk gevuld bloesie. Dit acht ondergetekende een zeer grove schande. Ik voel mijn getast en mijn eer en daag u uit voor een duel. Wat erg? Geestige spelling. Elken tijd kies de ramme gogel was die dikke Brianna's deze hartakos in om uit die Rabuzang, my tekata, Rakusia, Gremada, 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 Zijn mens is tegenwoordig tot alles in staat. Wat? Schat, hoe was het in het klooster? Je hebt plotseling een waanzinnig oosterse uitstraling over je. Wist je dat? Dat is mijn aftershave. Je aftershave? Oh ja. Zeg, overmorgen vergaderen we, hè? Weet je het nu, hè? Nou en of. Een duel. Lijkt wel iets uit een Russische film. Ja, net de idioot van Dostojevski. Hoe haalt hij het in zijn hoofd met een doodgewone chauffeur? Laat dat! Ziet er goed uit, zeg.
Niet kwaad. En je hebt er verstand van, hoor ik. Dennis was redelijk op je pistool. Was der de Monaco. U vindt het duel leuk? Nou, ik vind het enig. Eindelijk is wat stijl en allure bij het volk. Dat is heel wat beter dan dat eeuwige gezanik over die prijscompensaties. Dat is toch wel erg? Ben je niet bang? Die lummels op een ongeluk raken en schieten. Dat is in mijn geval onmogelijk. Attention! Messieurs! Mesdames! Marché! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10! Wat een bloody Mary, was het echt in geweest? Oh, paps, ga je het doen? Misschien wel, ja. Oh, hoi! Je weet hoe je moet doen, hè, paps? Hier raken. Pang, pang. Ja, ja, dat is misschien het juiste gebaar, ja. Pang, pang. Wat dapper. Hi. Hey, zie je zo, hè? Ja, goed. Dag. Zeg het dan maar. Snoek. Wij vinden allemaal dat jij een verdomd vervelende, eigenwijze opzodemieter bent. En ik persoonlijk zou je het liefst een enorme hengst verkopen. Dat je zo hufterig doet. Maar het heeft nou ook weer niet nodig dat jij een gat in je kanus laat schieten door de directie. Dus... als jij vindt dat de boel plat mot, dan zeg je het maar. Want je bent een klerenleier. Maar je bent ook een gabber. Dat is verdomde joven van jullie. Oude rukker. Kleine etterbak. Een duel? Wat? Dat geloof ik niet. Ja hoor. Heb zeker de drie musketeers gezien op tv. Weet de directie dat die jongens willen staken? Ja, ik heb het doorgegeven. Ja, maar mijn heren, een staking is toch wel het laatste wat we ons kunnen veroorloven. Inderdaad, het zal ons de nek breken. Ach, maar mijn heren, waarom is de Nederlandse werknemer zo gefrustreerd? Heus niet omdat die, zoals dat tegenwoordig heet, wat moet inleveren. Nou, dat betwijfel ik hoor. Nee, onze technocratische maatschappij is hem te koel, te keel, te koud. De man kan zijn emoties niet meer kwijt. Daarom vind ik dat zo'n verrekte goed idee, ze wijnst dat u wel. Dat is nog precies waar die arbeiders naar zitten te hunkeren. Romantiek, avontuur. Het is toch beter rode konen dan rode vlaggen? Zo is het toch? Maar het risico. Maar hebben jullie dan liever een staking? Wat zeg jij ervan, John? Nou, ik kan een hele tijd met u meegaan. Ja, sorry, ze wijnst, maar het is je eigen schuld. We zouden natuurlijk niet willen dat er iets akeligs gebeurt, hè? Nee, hè? Maar kom nou, mijn heren. Die snoek die hoeft toch niet doodgeschoten te worden? Ze mens, je mikt op zijn knieën. Hoe haal je het in je hoofd? En ik moet nog een ander horen ook. Kan het een beetje minder? Je doet het niet, hè? Hij heeft jou beledigd. Hij heeft me helemaal niet beledigd. Ik ben beledigd. Je schrijft nou gewoon weer een brief. Aan die Roggeveen, dat je dronken was. Als ze je ontslaan, hoe moet het dan met een baan? Op jouw leeftijd. En als ze je kogel door je kop trekt, hoe moet het dan? Dat gebeurt niet. Hoe weet jij dat? Dat weet ik. Jij bent totaal maf, weet je dat? Je maakt excuses, begrepen? Nee. Dan hoop ik verdomme dat je erin stikt. Ik hou godverdomme niet van zuurkool.
Midden de zomer. Het was een aanbieding. Ik hou van je terug. Ach, verrek. Wurm heeft een slecht humeur. Van actiegroep de Doffer. En we staan 100% achter je. Rijden. Geweldig idee. Arbeider daagt directeur uit voor een duel. Dat is even een klap in het gezicht van de heerser de klasse. Hoe kom je er eigenlijk bij? Ik ben kwaad. Ja, kwaadheid is natuurlijk wel oké. Maar het moet wel politiek gemotiveerd zijn, hè? Hoe sta je tegenover het kapitalisme dan? Kapitalisme? Prima. Wat zeg je nou? You know? Kijk, het kapitalisme is gebaseerd op de slechte eigenschappen van de mens. Nou, er is een hoop van, dus het werkt als de ziekte. Daarentegen het socialisme en het communisme gaat ervan uit dat de mens slecht is, maar goed kan worden. Onzin natuurlijk, want één secret blijft secret. Het is toch voor dezelfde klerenbende. Hé, hey, als ik het niet dacht, hij is een anarchist, joh. Hartstikke goed, zeg hé. Hij is een anarchist, ja. Nul. Je moet die Roggeveen natuurlijk niet doodschieten. Nee, ben gek. Mik op zijn knieën. Maar we moeten wel winnen. Dat hoeft niet. Directeur... knalt een arbeider neer. Dat is eigenlijk nog veel beter. Hé, hey, martelaarseffect. Dus ik word doodgeschoten, dat is goed. Nee, bij wijze van spreken natuurlijk. Hè. Maar wat er ook gebeurt, hey, arbeidersklasse wint. Ja. Dat is het mooie van je plan. En we houden contact met je. Je zorgt wel zelf voor een pistool. De rest regelen wij. Oké, stoppen maar, hè. Waarvoor heb je hem nodig? Iemand heeft Jenny beledigd. Een rijke stinker. Iemand die denkt dat hij met alle spelletjes kan spelen. Maar dat kan niet. Spelletjes. Als wat? Echte liefde. Lolo, zou je dat wel doen? Hij schiet toch niet. Maar ik moet. Nee. Hoe vind je hem? Niet lullen over tieten, anders gaan we schieten. Ja, dat is geinig. Hoe maf kan je wezen? Zeg je niet af, Roggeveen. Blijf van onze je niet af. Oké. Okay. In de schiethouding. En op mijn commando. Vuur! Weer een mis. Zo gaat dat niet, Snoek. Kijk naar dat blik. Dat blik, dat is Roggeveen. Dat blik, dat is het kapitalisme. Haat dat blik. Kom op, zeg maar na. Ik haat dat blik. Ik haat dat blik. Een beetje feller, hè. Nou, kom op, nog een keer. In de schiethouding. Richten. Op mijn commando. Vuur! Sta nou niet in de lucht te paffen, man. Je bent niet bepaald revolutionair materiaal, Snoek. En we hebben nog maar 12 kogels. Nou ja, nog een keer. Haat dat blik! Ik had gedacht, dit pak. Lijkt me wel gepast vanmorgen. Vind je de das iets te jolig voor de strijd? Houd er alsjeblieft over op. Les enfants. Il savait tout, n'est-ce pas? Patricia, waarom kwam je zo laat? Oh, Fuurt heeft me geholpen met Latijn. Kwam het uit de cognitief. Wel uit je broek, zeker? Kinderen. Engert? Iedereen gaat zijn broek. Mits er zekere, hygiënische en voorbehoedende maatregelen worden getroffen. Kinderen, op jullie alle gezondheid. En dat het grote licht... maar dat ook zijn mogen, jullie allen voeren, dat is ook een conjunctief, Patrice, naar een verwezenlijking van jullie eigen ik. Mirabel, ik wou vannacht niet thuis slapen. Oh nee? Nee, het lijkt me minder dramatisch voor morgenochtend. Pak een visje. Hey!
Waar is Jenny? Ergens buiten. Ze werd weggeroepen. Doe wie? Ja, dat weet ik niet. Zijn om tot een oplossing te komen. Had je willen zeggen wat het niet is? Zeg het dan, je weet wat erop staat. Harry! Wat doe je hier, hè? Op de gevoel in praten? Hebt die roggeboot soms kinderen? En een vrouw? En een mankenjachthond? Maar die man die heeft vrouwenkinderen! Ik vroeg juffrouw Vreugdehil. Oh ja? Of ze alles wilde doen om calamiteit te voorkomen. Oh, jij ging meteen door je knieën. Ja, maar je moet gewoon je excuses aanbieden. Wij van onze kant wilden u een reisje aanbieden. Ja. Oh ja? Ja, Tommelinus lijkt me echt best leuk. Die staak hier, hè? Zeg, hou je handen thuis. Het bedrijf, hè, zijn er godverdomme geen belangrijke dingen. Hou je handen thuis. Doe nou niet. Echte liefde, bijvoorbeeld. Ga niet weer beginnen. Heb je er wel eens van gehoord? Echte liefde, Jenny. Echte liefde, maar rijdt. Ga op nou. Nee! Dan hoop ik net voor je van je kop, vrienden. Ik moet er in mijn afketel. Nee, ik wil je nooit meer zien. Op zo'n de middel kan je. Griezel. Jenny! Ah, dat zal je leren. Ah, van achter. Durf je wel. Van rechts, lummel. De goede kant. Oh. Nou, toen kreeg ik die klap en... En opeens werd ik wakker. Ik ben gek aan het worden. Integendeel, zou ik zeggen. Wat nou, wat nou? Als ik snoek ben, haat ik ze mijns. En als ik ze mijns ben, lach ik om snoek. Leuk. Waar is de lol? Jenny ben ik kwijt en dat duel, dat kan helemaal niet. Onzin, dat duel moet. Snoek of ze mijns, één van de twee is te veel. Wat nou één van de twee? Ik ben geen twee. Ik ben... Jenny! Eén van de twee is te veel. Maar wie? Meneer Roggeveen is toch altijd heel punctueel? Kameraad Snoek ook. De arbeidersklas is gewend aan de prikklok. Ah, daar is je mens. Morgen. We kwamen even kijken. Lekker weertje, hè? Zijn ze er nog niet? Zo, heb je ons voor niks zitten opjagen? Ah, hoor niet zo, Eikel. Kijk de koffie door. Ah, daar is je mens. Dat is kameraad Snoek. Wedden? Nog een mooi boel. Kom, jongens. We zijn toch niet te laat? Jij gaat op de motorkap. Ja, waar is Semijns? Waar is onze goede vriend? Oh. Sorry, de wekker liep niet af. Waar is Semijns? Verdomme dat ik het wist. Nee, die komt niet meer. John, dan neem jij zijn plaats in. Wat, ik? Ja, wie anders? Dan voor je een staking aan je broek. Nee, John niet! Waarom niet? Maar er is helemaal geen tegenstander. Wat dacht je van die dan? Ja. Ja, we zijn hier niet voor nop gekomen. Ja, was dat dan zo voor? Ja, nou, John, dat is toch echt niet voor jou? Tuurlijk doe jij het. Je laat de arbeidersklasse toch niet in de steek voor dit stel kapitalisten daar? Nee, dat ik zou maar oppassen als ik jullie was. Kameraad Peters valt in voor kameraad Snoek. Yes! Hey! Wil je erin zitten voor het bloed? Oh. Mag ik de heren verzoeken? Willen jullie nog een kopje thee? Hallo op, Sjaan! Oké! Als je zo van die gozer houdt, ga dan naar hem terug.
zal het een mafkees wezen. Beter een mafkees waar je van houdt dan een etterbak waar je de schriften hebt. Zo is het toch? Of niet? Zo is het toch? Of niet? Monsieur, attention, marchez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tirez. Sorry, Samet. Snor. Oh Mooie meiden, kijk ze rijden door de stad. Hoge hakken, koele blikken, maffe gozers, hartje wat. Hoge hakken, grote dromen, kleine hartjes, angsten zat. Hoge hakken, kunnen knakken, echte liefde, gaan ze plat. Echte liefde, echte liefde. Chique wijven hebben alles, rijke mannen hebben niks meer, niks te wensen, alles kan. Volle glazen, lege babbel, 10 rozen in een knoop. Arme rijke, ja het is jammer, echte liefde niet te koop. Echte liefde, echte liefde, echte liefde. Kramen, ruwe bolster, zwarte koffie, je blanke pit. Leven dubbel, liefde enkel, kan niet goed gaan, krijg je een tik. Nauwe bloesjes, flauwe smoesjes, 2 pistolen in het veld. Valse snorren, valse pruiken, echte liefde, dat is wat telt. Echte liefde, echte liefde.